Wat je al eerder zei, is dat het, ja, en ook in de aankondiging heb ik dat gezet, dat het enorm van belang is, ja, de eerste paar jaren van je leven, van hoe het dan verder gaat, en zeker bij de geboorte. Ja, Maar eigenlijk de meeste mensen denken van, nou ja, goed, de baby weet verder nog niet echt bewust, dus boah, het valt allemaal nog wel mee. Dat is opmerkelijk dat er zo gedacht wordt, zelfs Ja. in medische kringen. Terwijl ze aan de andere kant behoorlijk van op de hoogte zijn dat in de eerste paar minuten nadat een baby is geboren heel gevoelig is voor indrukken wat betreft het gebonden raken aan zijn moeder. Het herkennen van de stem van de moeder. Dus het bewustzijn van een pasgeboren baby is duidelijk wel ontwikkeld om dingen op te slaan in de hersenen en in het bewustzijn. De geboorte zelf, ja, wat is daar dan zo traumatisch aan? Daar moet je dan even bij stilstaan. Zo'n baby die heeft een aantal maanden op een waterbed eigenlijk rondgezweefd. En opeens beginnen daar allerlei veranderingen op te treden. De omgeving begint samen te trekken. Op een gegeven moment wordt hij een kanaal ingeduwd met zijn hoofd. Ja. De navelstreng kan om zijn nek komen vast te zitten. Het kan zijn dat de ontlasting al loskomt van zichzelf en dat hij dat dus in zijn mond krijgt. Het kan zijn dat de bevalling wel 10 of 20 uur duurt. Het kan zijn dat het kindje zuurstoftekort krijgt. Allemaal extreme fysieke bedreigingen. En we doen in de maatschappij alsof die ervaring er eigenlijk niet zo toe doet. Terwijl het dus wel degelijk een enorm traumatische ervaring zou kunnen zijn. Sigmund Freud, de grondlegger van de moderne psychologie, heeft er op een gegeven moment enige aandacht aan besteed, maar is er niet heel erg mee verder gegaan. Zijn discipel Otto Rank, die heeft er wel een heel boek over geschreven. Das Trauma der Geburt. Ik hoop dat ik het Duits helemaal goed Das uitspreek. Trauma der Geburt. Oh ja. Dat is een Duitse. Daarin heeft hij zijn hele theorie uiteengezet. En dat we niet alleen moeten kijken naar de kindertijd, die wel degelijk heel belangrijk is. Het moment dat een kind borstvoeding krijgt is van belang. Dat het zindelijkheidstraining is van belang. Maar die geboorte, die is ook enorm belang. En een kind die een hele heftige geboorte achter de rug heeft, blijkt dan ook uit die holotrope sessies en blijkt ook uit psychedelische ervaringen dat een rol heeft gespeeld en dat het een rol blijft spelen totdat men daar bewust aan gaat werken en het gaat herbeleven. En wordt het herbeleefd, dan kan je het een plaats geven en dan kun je het vanuit je volwassen bewustzijn kun je het gaan integreren en loslaten. En wat je dan krijgt is dat mensen op allerlei manieren genezen of bijvoorbeeld hun creativiteit vrijmaken of hun hartstocht ontdekken of minder angst hebben naar het maken van contact toe bijvoorbeeld. Het boek staat vol met allerlei praktijkvoorbeelden van mensen die dan enkele maanden bijvoorbeeld psychedelische therapie hebben ervaren of holotroop ademwerk of zelfs nog andere methodes. Ja, dus nou, het is inderdaad echt een miskend iets, hè? Dat Ja. het idee van dat geboorte, dat gewoon niet zoveel zou uitmaken. Maar dat, ja, Het dat voor. vormt je, alles in het leven vormt je en dat vormt je ook gewoon. Ja, en het is nog zelfs zo dat je als baby dat ook niet eens gelijk kan verwoorden. Dus je blijft ook nog mee Precies. zitten, ook nog. Het is allemaal in de preverbale fase, Ja. dus verbale therapie, namelijk tegen je psycholoog vertellen wat je allemaal dwars zit of wat je. Dat raakt de wortel van het probleem niet. Nee. De non-verbale ervaring moet ook op een non-verbale manier opnieuw ervaren en geïntegreerd worden. En vandaar dat er zulke opmerkelijke vormen van genezing optreden die niet op een andere manier aan te pakken zijn. Het boek gaat verder natuurlijk. Je hebt een aantal hoofdstukken. Natuurlijk, in ieder boek bestaat uit hoofdstukken. Maar je hebt in ieder geval in hoofdstuk 2 gaat het over. Wordt de menselijke psyche een beetje in kaart gebracht? Ja, en er zijn een aantal verdelingen, zeg maar, gemaakt. Kun je daar wat over zeggen? Stanislav Grof onderscheidt in ieder geval 4 fases van de geboorte. Allereerst het moment van in de baarmoeder zijn zonder dat er iets aan de hand is. Dus de eerste maanden. Vervolgens het moment dat de eerste weeën beginnen. Dan het moment van door de baarmoeder hals gestuurd worden. En uiteindelijk de geboorte zelf.
Dat zijn de basale perinatale matrices 1, 2, 3 en 4. En die 1, 2, 3 en 4 worden in het boek met diverse symptomen in verband gebracht. En met bepaalde bewustzijnstoestanden ook. Bijvoorbeeld die eerste perinatale matrix. In de baarmoeder zweven als het ware. Die is gerelateerd aan ervaringen van grenzeloze vereenzelviging met het hele universum. De baby in de baarmoeder kent geen grenzen. Kent geen verschil tussen zichzelf en het moederorganisme. Is in de wereld en is de wereld. En in sommige meditatieve bewustzijnstoestanden kunnen we dat heel duidelijk opnieuw ervaren. En dan kunnen we bijvoorbeeld aan de ene kant ervaren dat we één zijn met de melkwegstelsels en het hele universum. En tegelijkertijd met die ervaring ook ervaren dat we in de baarmoeder zitten en dat we de hartslag van de moeder horen. En tegelijkertijd kunnen we bijvoorbeeld ervaren dat we in een vorig leven een yogi waren die op de top van de Himalaya nirvana bereikte. Het opmerkelijke van holotrope bewustzijnstoestanden is soms dat er meerdere ervaringen tegelijk kunnen plaatsvinden. Omdat die met elkaar verbonden zijn via een systeem, en dat wordt ook in dit hoofdstuk uitgelegd, de COEX-stelsels. De COEX is dan een afkorting. Moet ik er even naartoe gaan? Die COEX-stelsels die beschrijven dat ervaringen in de psyche met elkaar verbonden zijn op basis van hun emotionele lading. Dus niet zozeer historisch of qua ruimtelijke indeling, maar... even kijken. Dat was het. Ik zat even te denken, waar is het nou ook weer een afkorting van? Systems of Condensed Experience. De experience condensed, samengevat of samengebracht tot een gemene deler. En die gemene deler is dan een bepaalde emotie, zoals angst of verlatenheid of agressie of seksuele hartstocht. Het kan van alles zijn. Wat die verschillende ervaringen van verschillende levensfases, bijvoorbeeld militaire dienst, en met padvinderij op je zevende en je geboorte en iets uit je vorige leven bijvoorbeeld, die verschillende ervaringen met elkaar verbindt qua emotionele toon, zeg maar. Dus daar gaat hij op in. En verder beschrijft hij dan het transpersoonlijke. En dat is wat voorbij het persoonlijke gaat. Wat we nu allemaal beschreven hebben zijn de persoonlijke ervaringen in de wereld. Het transpersoonlijke gaat voorbij aan alle historische en geografische en persoonlijke factoren. En gaat binnen in het gebied van de archetypen of ervaringen zoals het goddelijke. Eenheid met de bron van het bestaan, de metacosmische leegte. De spirituele aspecten, zeg maar, die ervaren kunnen worden. In het algemeen treden die transpersoonlijke ervaringen pas op zodra men heeft gewerkt aan die meer biografische onderdelen, omdat die, zeg maar, in de weg zitten. Daarom is het verstandig om juist die eerste keren dat iemand een mystieke of psychedelische ervaring heeft, die eerste paar keer dat onder begeleiding doen, want juist die eerste keren is de kans groot dus dat er nog vervelend materiaal naar boven komt. Heeft men daar enigszins aan gewerkt, dan is het een stuk veiliger om bijvoorbeeld een sessie alleen te plannen. En meer de spirituele kant en de creatieve kant van deze bewustzijnstoestanden te verkennen. Ja. Nou ja, in ieder geval, het wordt helder uitgelegd in ieder geval in het boek. En dan heb je in hoofdstuk 3 gaat het over architectuur van de emotionele en psychosomatische stoornissen. Mm-hmm. Dus dan krijg je angst en fobieën en alle andere dingen aan bod. Mm-hmm. Kun je daar wat over zeggen? Ja, nou, angst, ik vertelde het net. Dus in de baarmoeder ervaart de baby voor het eerst extreme angst. Het kan een helse angst zijn. Voor die baby, die weet niet beter dat zijn leven, dat de wereld aan het vernietigen is. Voor hem is de baarmoeder de wereld. De wereld en uiteindelijk... Ja. En dat begint te trillen op de fundering. Het zou wel het einde van de wereld kunnen zijn. Ja. Het einde van de wereld
Nou ja, dat is dus bijvoorbeeld een archetypische beschrijving van die bewustzijnstoestand, van een heel biologische omstandigheden. Angst, ja, het kan dus een extreme angst zijn, of het kan voelen als een martelkamer, of het kan voelen als een concentratiekamp.